Beste collega's, een PowerPoint in verband met de deliberatie. De modernisering die gaat naar zijn derde jaar. Een belangrijk doel van de modernisering is dat we in de eerste graad breed observeren en gericht oriënteren. Dat past bij onze visie, een positief geloof in jongeren in volle ontwikkeling. In volle ontwikkeling, dat betekent dat jongeren nog niet zeker zijn van wat ze willen, dat ze fouten maken, terug opstaan, maar dat wij erin geloven dat dat in een positieve evolutie kan komen. Wij delibereren dan ook vanuit deze positieve houding, groeimogelijkheden. Elke leerling afzonderlijk, vanuit interesses, vanuit sterktes, vanuit mogelijkheden. De totale persoon, niet alleen de kennis, maar ook attitudes en vaardigheden, bekijken we met het oog op waarin de leerling is gegroeid. Kiezen, dat is niet gemakkelijk en onze leerlingen die hebben daar wel een steun bij nodig. We vertrekken vanuit interesses en dan gaan we toch eens kijken in welke mate zij zelf in staat zijn geweest om die interesses te bepalen. De groeikansen die wij hebben gezien, we kunnen daar eventueel ook het CLB bij betrekken. Wij hebben gedurende de uren differentiatie, gedurende de STEM-projecten, die interesses verkend. Leerlingen hebben verschillende domeinen, ook basisopties kunnen verkennen, basisopties voor 5 uren of basisopties voor 1 uur in verschillende trajecten. Dat zou ons in staat moeten stellen om toch een stukje iets te zeggen over de talenten. Maar wij kunnen ook zien in welke mate dat een leerling eerder praktisch, concreet denkt en handelt of theoretisch abstract. We kunnen bekijken hoe dat hij of zij omgaat met de complexiteit. Hoe het zit met het zelfstandig werken. Dus dat maakt bij ons toch een serieus verschil uit in stemwetenschappen en stemtechnieken. En wij gaan daar tijdens de deliberatie dat op een rijtje zetten. Niet alleen deze vragen gaan ons helpen, maar ook de mate waarin dat de doelen zijn bereikt. Bij sommige vakken heb je basisdoelen en uitbreidingsdoelen. We hebben ook de basisgeletterdheid, het funderend leerplan en het ICT-leerplan. Dat is allemaal in evolutie. Dat is een vrij complexe zaak. Dus bij de deliberatie gaan we toch ook een zekere mildheid hanteren. Niet alleen naar onze leerlingen toe. Voorzichtig zijn. Om niet te snel definitief te oordelen, maar ook naar elkaar toe moeten we ons ervan bewust zijn dat dit nog een leerproces is. De attesten in het eerste jaar, een A-attest met verplichte remediëring kan gebruikt worden. In onze schoolgemeenschap gebruiken wij dat niet. Met afsluiting basisoptie stemwetenschappen. Dat is als we er zeker van zijn dat de leerling meer kansen zal hebben in stemtechnieken. In een aantal gevallen zullen wij dat dan al geadviseerd hebben in de loop van het schooljaar. Met afsluiting van alle basisopties van het tweede leerjaar betekent dat wij er zeker van zijn dat een leerling beter in 2B verder zal gaan. Zitten blijven is niet mogelijk in hetzelfde structuuronderdeel. Dat betekent zitten blijven in 1A is niet mogelijk, maar je kan wel vanuit 1B, als je daar de doelen hebt bereikt,
zitten blijven in 1A. Een CEA-test, dan moet men hernemen in het eerste jaar. Vroeger kon men van 1B of 1A met een C naar 2B. Dat gaat niet meer, tenzij op leeftijd, dus als men op 31 december 14 jaar wordt. Het is belangrijk als we een CEA-test overwegen om dat goed te motiveren, en dat zal zeer uitzonderlijk zijn. De overheid wenst dat de leerlingen zoveel mogelijk kunnen verder gaan, omdat men overtuigd is dat zitten blijven eerder negatieve effecten heeft dan positief. In het tweede jaar hebben we mogelijkheden A, B of C. Het is belangrijk dat we een goed zicht krijgen op de mogelijkheden in het derde jaar. U ziet hier de drie finaliteiten: doorstroom, dubbele finaliteiten, arbeidsmarkt. En daar gaan we rekening mee houden met dit schema. Als een leerling in 2A stemwetenschappen zit en wij denken dat die niet verder kan in doorstroom, dan gaven wij vroeger een B. IW, EM, EE, bouw, houtkunde en grafische communicatie. Nu zouden wij een B-finaliteit doorstroom kunnen geven. En dan moeten we toch wel nuanceren, omdat er een verschil is wat betreft de wiskunde. Onder andere bij technologische wetenschappen zal de lat voor wiskunde hoger liggen dan bij biotechnische wetenschappen en bouwwetenschappen. We gaan daar zeker advies krijgen van de collega's wiskunde op dit gebied. Bij stemtechnieken, als het gaat over een beperkt aantal tekorten of zelfs één tekort, dan hebben wij in het verleden de kans gegeven om verder te gaan in de dubbele finaliteit. Dat is in feite in dezelfde richting. Maar we hebben dan een signaal gegeven. Dat kunnen we eventueel ook nog doen door de finaliteit doorstroom te clausuleren in plaats van een A te geven. Een B is geen negatieve keuze. Dus past bij talenten en gaan we ook motiveren vanuit die talenten, vanuit de groeikansen. Hernemen met een B is alleen mogelijk als er een gunstig advies van de klasraad is en een niet bindend advies van het CLP. Dit zijn de domeingebonden doorstromingsrichtingen in onze tweede graad en onze derde graad nadien. Dus het is belangrijk om toch daar een zicht op te hebben. U hebt een brochure gekregen en ook op de website is er heel wat informatie. Er staan ook filmpjes. Dus het is zeker aan te raden om dat allemaal eens door te nemen. Wij gaan in de meeste gevallen werken met een A, maar het advies dat we daar geven zal van belang zijn. En dus daarom is het belangrijk dat we de nuanceverschillen tussen die doorstromingsrichtingen wel wat kennen. Een clausulering voor doorstroom en dubbele finaliteit, als een leerling die krijgt, dan betekent het dat deze leerling naar de finaliteit arbeidsmarkt moet. Ook dat zal weer een positieve clausulering zijn, namelijk vanuit de motivering dat deze leerling veel praktischer en concreter gericht is. In de richting een dubbele finaliteit hebben wij heel wat mogelijkheden, ook nieuwe richtingen. Biotechnieken is nieuw, elektromechanische technieken is nieuw. Dus vroeger was dat een doorstroomrichting, voertuigtechniek is nieuw. Ook hier is het belangrijk dat wij een goed advies geven.
Als we een B-attest geven, vroeger was het mogelijk, of deden we dat toch, dat we dan een bepaalde richting, bijvoorbeeld elektriciteit of mechanica, clausuleerden. In de adviezen van het Katholiek Onderwijs Vlaanderen zegt men om dit niet te doen. Dat past binnen de filosofie van de modernisering, om zeker voldoende opties open te laten. Dat is ook een beetje logisch, want als er leerlingen van een andere school komen, dan kunnen die ook zonder voorafname naar een derde jaar gaan. Als men naar een driedoorstroom of dubbele finaliteit wil gaan, dan moet men een tweede leerjaar A met vrucht afgewerkt hebben. Tweede leerjaar B met vrucht beëindigt in een opstroomoptie. Opstroomoptie is een specifieke optie waar men meer vakken, dus algemene vakken krijgt. En waar men dan, in ieder geval als men daar een A-test heeft, daar een derde jaar doorstroom of dubbele finaliteit zal kunnen doen. Indien een leerling samen met de ouders naar een derde jaar doorstroom of dubbele finaliteit wil gaan en zij vinden dat ze de uitbreidingsdoelen hebben bereikt, dan kan dat indien de toelatingsklasraad van het derde jaar een gunstige beslissing neemt. Indien men kan ook naar zo'n drie doorstroom of dubbele finaliteit gaan als men in het eerste leerjaar van de tweede graad, dus vroeger 3B zo, een A-test heeft gehaald en als de toelatingsklasraad een gunstige beslissing neemt. Voor de arbeidsmarktfinaliteit, om daar naartoe te gaan, moet men in een tweede leerjaar A met vrucht beëindigd hebben, tweede leerjaar B met vrucht, of ook uiterlijk op 31 december, de leeftijd van 15 jaar. Vroeger was er een gunstige beslissing van de toelatingsklasraad nodig. Nu is dat niet meer nodig, dat is een verschil. Men kan ook een B-clausulering doorstroom op de dubbele finaliteit hebben en zo verder gaan. Arbeidsmarkt, daar zijn er ook een aantal nieuwe richtingen bijgekomen. En ook daar is het aandeel van wiskunde sterk gestegen, bijvoorbeeld bij de richting elektriciteit. Daar zal meer aandacht gelegd worden op de algemene vakken. Een aanrader zijn deze filmpjes die op de website staan met het studieaanbod van het derde jaar. Ik heb ook bij Vers van de Pers daarnaar verwezen. Een advies geven wij vanuit de sterke kanten. Bevat suggesties met het verder zetten. Individueel suggesties over methodes, remediering en al dan niet een advies over overzitten van het leerjaar. Belangrijk bij delibereren is dat we toekomstgericht gaan denken en handelen. Positief vanuit de sterke kanten. Objectief, dus elke leerling apart, niet vergelijken. En toch een delibereringslijn aannemen. Collegiaal en consensusgericht. Collegiaal, dat is dat iedereen aan bod komt. Consensus, dat we stemmen vermijden. En discretie is een heel belangrijke zaak. Als de klasraad gedaan is, dan zwijgen wij daarover en naar ouders toe nemen wij een eensluidend, eensgezind standpunt in. Als u nog vragen hebt, dan kan u terecht bij Wouter of bij mij of bij een van de coördinatoren. Bedankt.